De temperaturen liggen nu het boven nul, maar van de morgen petit wie het glad, soms spiegelglad. Maar dat is nou even voorbij. Hoeveel? Dat komt al hier weer om. Joen en vannacht is nog een aantal opklarings, maar Staargoen hebben toch wel meer en meer bewolking. Temperaturen vannacht tussen de min 1 en min 4 graden. De legere temperaturen in het zuidoosten op de eiland 1 of 2 graden in de plus. Maar dat komt ik terug de windrichting die nog altijd van Oostzee komt. Matig en vrij krachtig, misschien wel eerst zwak of matig. Maar dan komt het. Dan komt het vannacht al ruim. Vooral terug IJssel, misschien wel wat sneeuw, vooral meer de provincie. En dan hebben we al kans op glijdens. Dan zetten we terug naar morgen. Dan hebben we in de maand misschien nog even ruimwetter, maar al heel vlug gaat het door in sneeuw. En de temperaturen eerst nog heeg. Ik denk zo met bij de 2, 3 graden in op het vasteland. Nou, zo'n 4 graden op de eiland, misschien nog wel een graadje heger. Maar die temperatuur die keldert naar onder ta. En dat betekent letter in de midden overal onder nul. Mooi sneeuw en nog eens een keer sneeuw. En dat snijden, dat begint al in de maand. Het zit terug in de midden, daarna nog sneeuwbuien. Dus volop oerlijst van het verkeer. En de wind, matig en krachtig. En die zie ik het meer het noorden en het noordoosten op. Eerst noordwest. En dan zetten we terug naar de orendagen die komen. Allereerst natuurlijk de vrijheid sneeuwbuien. En we hebben het oerdag al onder nul. En in de nacht min 8 graden. Kan ik wel eens leger uitvallen. Sneeuw, sneeuwbuien, flink wat sneeuw. En oerdag ik onder nul. Min 2, min 3 graden. In de nacht min 8, min 9. En sneeuw, ik heb bij sneeuwbuien. Maar in de nacht werd die min 8 of min 9 graden. Maar dat kan van hetzelfde geld leger uitpakken als het lang opklaart. Wat zijn oerlijst van het verkeer? Rekening houden met matig zicht of min zicht, terug sneeuw en natuurlijk glijdens. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.